Deze week in Billy Elliot van auditie tot applaus. De jongens hebben hun eerste live optreden bij De Wereld Draait Door en ontmoeten Matthijs van Nieuwkerk. Nou, hij is wel heel anders dan op televisie. Ja, nu is hij eigenlijk gewoon een normaal mens. Maar daar denk je eigenlijk niet zo snel bij na. Er wordt bepaald wie de rol van Michael krijgt, het vriendje van Billy in de voorstelling. Ja, dat is mijn eerste musical en het lijkt me echt heel erg gaaf om dan ook gelijk applaus te krijgen. Dat heb ik nog nooit gehad. Ik speelde alleen maar in films. En we zien welke 6 jongens definitief de rol van Billy mogen spelen. Oh, schattig. Oh. Sparks inside of me, and I'm free. I'm free. De hoofdrol van Billy is een van de meest begeerde, maar ook een van de zwaarste musicalrollen ter wereld. Je moet kunnen zingen, dansen, tappen en acteren. Duizenden jongens deden auditie, maar uiteindelijk blijven er maar 6 over die de hoofdrol afwisselend zullen gaan spelen. Ik volg de kanshebbers een jaar lang van auditie tot applaus. De musical Billy Elliot vertelt het aangrijpende verhaal van een 11-jarig jochie dat opgroeit in een arbeidersgezin. Hij blijkt talent te hebben voor ballet en zijn grote droom is om aangenomen te worden op de Royal Ballet School. De musical won talloze internationale prijzen en nu gaat over 2 weken in Nederland de musical in première. Op de speciale Billy Elliot School worden de jongens opgeleid voor de hoofdrol. Vorige week zagen we dat een aantal van hen de opleiding moest verlaten. Je hebt er alles aan gedaan en je hebt, wij zijn er allemaal vreselijk verdrietig over. Zo'n 20 jongens zijn wel door en maken nog steeds kans op de hoofdrol. Ik was toen doorgegaan en toen vielen er al kinderen af. En dat was ook, ik was een beetje blij, maar ook verdrietig voor hun, zeg maar. Ik ben zo blij dat ik door ben en ik ga nu echt nog harder mijn best doen om de rol te kunnen krijgen. Voor een aantal jongens is het vandaag een spannende dag. Ze treden op in De Wereld Draait Door. Met het optreden wordt het startsein gegeven voor de kaartverkoop van de musical. Joop van den Ende zal straks bij Matthijs van Nieuwkerk aan tafel zitten. 6 kinderen zijn uitgekozen om in het programma te tappen. Sommigen zijn nog nooit in een tv-studio geweest. Ja, al die dingen, dat zijn natuurlijk maar bij stil, want je ziet nooit echt het plafond. Geluidslampen, het is eigenlijk gewoon best wel kaal. Ja, hier zie je dat helemaal. Zo ziet het als er mooi licht op schijnt, dan is het wel mooier. Matthijs? Hoi, Matthijs? Ja. Matthijs, leuk dat jullie er zijn. Ja. We hebben er heel veel zin in. Hebben jullie er ook zin in? Ja. Ken je het programma een beetje? Heb je het wel eens gezien? Ja. Ah, oké, nou hartstikke leuk. En jullie gaan een stukje voor, dingensen? Nee, tappen. Ja, zeker. Nee, er wordt nu een vloertje gelegd. Ja, absoluut. Dus we gaan lekker repeteren. Zodat jullie allemaal het gevoel hebben dat het allemaal goed komt. Niet nerveus zijn, hè? Nergens voor nodig. Jongens, nou, ik ga ook even een beetje voorbereiden. Maar heb een leuke aanloop. En tot zo. Oké? Hoi, hoi. En we ooit Ik vond het wel gaaf om Matthijs van Nieuwkerk te zien, want hij is natuurlijk een BN'er. En hij ziet er heel anders uit in het echt dan op tv. Nee, hij was heel grappig. Hij was nog niet helemaal ready. Nee, hij was nog niet helemaal ready. Ik dacht, hij is heel net en zo. Maar dat is hij eigenlijk helemaal niet. Nee. En dat vind ik zo leuk om te zien. Eigenlijk alleen op televisie heeft hij zo'n strak aan. Ja, net. Nee. Nu is hij eigenlijk gewoon een normaal mens. Maar daar denk je eigenlijk niet zo snel bij na. Nee, dat is wel heel raar. Ja, gewoon heel raar, ja. De sfeer is gewoon ontzettend goed onder de jongens. Ik heb ze nog niet zo lacherig meegemaakt. Ja, die vinden dat rete spannend. Guido, jij zit nu bij de groep. Het is nog niet gezegd dat je Billy Elliot wordt. Nee. Jullie zullen niet helemaal voor niks hier met die mooie groene shirtjes zitten. Maar het is nog allemaal niet duidelijk. Heb jij jezelf opgegeven? Ja, ik heb mezelf opgegeven, ja. Want er stonden ook advertenties van meneer Van den Ende in de krant. Ja, zeker. Heb ik gezien. En toen dacht je, dat moet ik zijn. Nou, ja, ik dacht, ik ga het proberen. Jongens, stel je op. We hebben speciaal een vloertje voor jullie laten aanleggen. En dan gaan we eens kijken met meneer Van den Ende hoe ver jullie zijn. Zijn jullie klaar, jongens? Ja. Ja, helemaal. De jongens hebben maar kort kunnen repeteren voor hun optreden in De Wereld Draait Door. Ze laten een van hun tapoefeningen zien. Ik vond het optreden bij De Wereld Draait Door spannend en leuk. En je ziet ook mensen die je normaal alleen op tv ziet. En dat vind ik gewoon ook leuk om dan
hun in leven lijden te zien. Ook had ik wel eerder een televisieprogramma gedaan. Het blijft heel spannend, want het is live en heel veel mensen kijken ernaar. Maar als je daar eenmaal zit, dan gaat de spanning wel weg. Na het optreden moeten de mannen weer hard aan de slag op de Billy Elliot School in Amsterdam. Binnenkort komt het Engelse Creative Team naar Nederland om te kijken welke kinderen definitief de rol van Billy mogen spelen. Naast klassiek ballet en tap krijgen de jongens ook zangles. Ik word nooit groot. Ik word nooit groot. En ik wil niet meer naar school. En ik wil niet meer naar school. Dus ik word nooit groot. Ik word nooit groter dan groot. Niet ik, maar zij. Herma, dit is best een moeilijk nummer. Hartstikke moeilijk nummer. Ja. Dat is echt moeilijk, met allemaal die intervalletjes zo. Ja. Kan je je voorstellen dat jij straks Billy Elliot bent? Heel klein beetje, maar ja, eigenlijk 40% wel en 60% nog niet. om heel precies te zijn wel. Ja. En hoe zou jij het nou straks vinden als je nou uiteindelijk hoort... hé, dit gaat niet door, je wordt het niet. Hoe denk je dat dat is? Nou, het is natuurlijk wel jammer, want eigenlijk weet je... Stiekem ergens hoop je natuurlijk wel dat je het heel graag wordt. Maar als ik het niet word, dan heb ik wel een hele leuke ervaring hier gehad. En weet ik al wel iets meer over ballet en over zang en alle dingen. Nou, wat goed. Dan heb je gewoon een school gehad, een stoomcursus. Ja. Gratis. Gratis. Ik zou echt heel graag musicalster willen worden. Net zoals Chantal Jansen, maar dan in Amerika beroemd worden. Zodat ik echt over de hele wereld beroemd word. Dus het is echt het begin van mijn carrière. Nu de kinderen een aantal maanden bezig zijn, gaan ook de andere jongens aan de slag die in de race zijn voor de rol van Michael. Hij is het vriendje van Billy Elliot in de musical. Michael is de beste vriend van Billy. En die steunt hem zeg maar met dat hij wil dansen. Want Michael vindt het zeg maar niet erg om te dansen. En die vindt gewoon, als je iets leuk vindt, dan moet je dat gewoon doen. Michael is een rol die eigenlijk heel grappig is. Hij heeft van die hele rare trekjes, zoals een wauw en zo. En dat En ja, en dat maakt het stuk eigenlijk met Michael wel grappig eigenlijk. Look really silly. 1, 2, 3, 4. That's really silly. Very good. Jeroen, hoe gaat het met de Michaels? Het gaat goed met de Michaels, Chantal. Het is, het tapniveau is echt ontzettend hoog voor deze jongens. De choreografie is gemaakt eigenlijk op een volwassen lichaam. Dus het heeft heel veel snelheid. De jongens komen bij ons in 3, soms 4 keer per week binnen. En het gaat eigenlijk heel erg goed. Het gaat lekker. En wat is het verschil tussen de Michaels en de Billies? De Michaels hebben 1 heel erg zwaar tapnummer. Billy heeft 4 hele zware tapnummers en daarbij 3 hele zware klassieke stukken. Dat is het grootste verschil tussen Michael en Billy. Sommige jongens hebben nooit eerder in een dansschool gestaan. Maakt niet uit. 5, 6, 7. Hij zat op rugby en dat was dus elke woensdag en zaterdag eigenlijk rugbyen. Maar ja, kijk, het is gewoon heel simpel. Hij moet doen wat hij leuk vindt. En ik ga hem niet dwingen om naar rugby te gaan, terwijl hij eigenlijk dit veel leuker zou vinden. Nou, ik hou heel erg van zingen en dansen ook. Dan dacht ik zo van, rugby, dat doet, voor de helft doet het alleen maar pijn. En dansen dat doet helemaal niet pijn. Het creatieve team is op zoek naar 6 Michaels en ook 6 Billies. Zij zullen de eerste maanden om en om in de musical gaan spelen. Er zijn nu nog zo'n 20 jongens in de race voor Billy. Voor de rol van Michael zijn dat er maar 8. We hebben een veel grotere groep om onze Billies uit te selecteren dan onze Michaels. En of wij zeg maar, tussen deze 8 er zo dadelijk 6 hebben, ja, dat weet ik niet. Ik moet je heel eerlijk zeggen dat ik af en toe wel aan twijfel. Of we... Maar wat ga je daaraan doen dan? Ja, verder zoeken. Verder auditeren om te kijken of daar jongens tussen zitten. 2, 3. De Engelse makers van de musical daar zullen ook in Nederland de musical produceren. Regelmatig komen ze hier naartoe om te zien hoe de kinderen ervoor staan. Vandaag bereiden de Michaels en de Billies zich voor op de allerlaatste presentatie. De Engelsen gaan nu echt een beslissing nemen van wie Billy wordt en wie niet. Maar ja, het is ook spannend omdat ze altijd heel erg streng kijken, zeg maar. En dan weet je niet of je het wel goed doet of dat je het niet goed doet. Ik ben wel gespannen voor vandaag, want zij beslissen eigenlijk over je toekomst. Maar ik heb me wel goed voorbereid.
Maar voordat de jongens zich aan de Engelsen gaan presenteren, kijken we eerst bij de 11-jarige Svenno thuis. Hij woont met zijn ouders, 2 zussen en broertje in Uithoorn. Al op jonge leeftijd gaat hij op voetbal, maar al snel wordt duidelijk dat daar zijn passie niet ligt. Hij stond met voetballen, stond hij al met zijn schaduw Michael Jackson na te dansen. En dan sta ik langs de kant van de lijn, je moet niet dansen, je moet voetballen, was het dan. Ik zat op voetbal omdat ik dacht dat dansen heel erg voor meisjes waren. Omdat mijn zus en mijn zusje op dansen zaten. Voetbal is niet helemaal zijn ding, dus gaat hij op fietscross. Ik zat 2 dagen per week op fietscross, elke keer een uurtje. Ik heb veel bekers gewonnen met fietscross, zoals deze toen ik clubkampioen werd. Maar ook de fiets belandt na verloop van tijd in de schuur. Hij stort zich dan maar op het steppen en is geregeld te vinden op de skateboardbaan waar hij met zijn steptrucjes doet. Totdat zijn oma met een krantenknipsel komt. Mijn moeder die had in de krant gelezen dat er audities waren voor Billy Elliot. En het leek haar wel een leuk idee. Is dat niks voor Svenno? Ja, toen leek het hem wel wat. Ja, zodoende is hij auditie gaan doen. Na de audities wordt Svenno aangenomen en sinds oktober vorig jaar zit hij op de Billy Elliot School. Ik vind de Billy School echt ontzettend leuk, want je krijgt gewoon nieuwe vrienden. Je leert ook ontzettend veel. Ik had nog geen ervaring met ballet. Mijn enige ervaring was acrobatiek. Dus daar ben ik nu ook voor mijn gevoel best wel goed in. Het hele gezin is mega trots op Svenno nu hij in de race is voor Billy. Nou, hij vindt het vooral heel erg leuk om te doen. Om te dansen. Heel erg leuk. Ja, hij doet het ook heel vaak thuis. Dans voor mij betekent veel. Ja, ik kan niet een dag doorkomen zonder ook maar 1 danspasje te doen. Soms dan wil hij mij een klein beetje tappen leren. En hij doet het soms wel voor de tv pirouetten. En soms tapt hij wel in huis en soms zingt hij. En ja, dan zeggen we wel eens stop als hij gaat zingen. Met Billy Elliot lijkt het er nu op dat Svenno zijn echte passie heeft gevonden. Iedereen heeft zijn eigen passie. Net zoals iemand die houdt van voetbal, die ander van honkbal en de ander van dansen. Mijn droom nu is om toch in de Billy schijnwerpers te staan. Echt gewoon met het hele zootje erbij, zeg maar. Straks zien we of het Svenno lukt om zijn droom waar te maken. En er wordt definitief bekend welke 6 jongens de hoofdrol gaan spelen. Ja, je hebt zo enorm hard je best gedaan de laatste 2,5 maand. Het wordt nu echt spannend op de speciale Billy Elliot School. Vandaag hebben de jongens de allerlaatste kans om te laten zien wat ze kunnen. Samen met het Engelse creatieve team gaat Joop van den Ende vandaag bepalen wie Billy en zijn vriendje Michael mogen gaan spelen. De zoektocht naar de jongens die de rol van Michael gaan spelen, het vriendje van Billy, gaat onverminderd door. Er zijn 2 nieuwe jongens aan de groep toegevoegd. Floris zat al op de Billy Elliot School en gaat nu ook voor de rol van Michael. En sinds de zomer is ook Noah in de race voor deze rol. Hij zit pas 3 weken op de Billy Elliot School. Maar nu hij met zijn ouders op vakantie gaat, dreigt hij achterop te raken bij de rest. Het creatieve team zet alles op alles om dit te voorkomen. En stuurt zelfs een tapjuf mee naar Spanje. Goedemorgen. Goedemorgen. Noah. Mam, waar is mijn tas? Succes. Dank u. Voor de ouders van Noah is het wel even wennen dat hij les krijgt op vakantie. Het zal niet elke dag gebeuren dat de kinderen op vakantie nog taples krijgen. Ja, Dat is wel heel apart, dat is wel heel apart. Het is wel leuk op de tap op vakantie. 4 uur per dag traint Noah op de camping en hij gaat met sprongen vooruit. Hij is uitzonderlijk getalenteerd. Maar de andere Michaels die zijn in januari begonnen. Hij is, 3 weken geleden heeft hij voor het eerst een paar tapschoenen aan zijn voeten gehad. Dus hij heeft een enorme inhaalslag te maken ten opzichte van de andere Michaels. Dat dansen zat er al vroeg in bij Noah. Al jaren blinkt hij uit in hip-hop en breakdance. Hij danst op een heel hoog niveau. Nou, ik vind het gewoon heel leuk om te doen, dansen. En het is niet meer, het is meer voor mij dan een hobby. Het is wel nu echt een part van mijn leven geworden, zeg maar. Want als ik niet zou kunnen dansen, zou ik echt waarschijnlijk nu hondsdol zijn of zo. Zou ik echt te veel energie hebben gehad.
De ouders van Noah zijn nog helemaal beduust van de nieuwe carrière-stap van hun zoon. Noah ging op auditie een zondag. En maandag stond hij eigenlijk al op de dansvloer. Dus voordat we de erg in hadden, zaten we elke dag in Amsterdam. Maar ja, ik vind het hartstikke leuk. En wij ook. Het is een spannend avontuur. Er is in 3-4 weken heel veel gebeurd, hè? Ja, best wel. Ja. Ja. Noah heeft nog een lange weg te gaan, maar hij zet alles op alles om de rol van Michael te kunnen bemachtigen. Kijken over je arm. Kijken. Kijken, kijken. Ja. En niet bij deze, Noah. Niet vergeten. Plat. Plat. Ik vind het tappen heel moeilijk en zwaar. Vooral zwaar. Het is wel leuk. Ja, het was best gezellig, hè? Best, het was hartstikke gezellig. Oh, nou goed zo. Daar ben ik blij om. Ik vind dat het wel goed gaat. En ik hoop dat hun dat ook vinden. Vandaag is het een belangrijke dag. De jongens presenteren zich voor het laatst aan het Nederlandse en Engelse creatieve team. Ik vind het altijd wel spannend als de Engelsen komen. En zeker vandaag, omdat vandaag wel echt toch wel een belangrijke dag is. En dat ze misschien gaan uitkiezen, dus je doet wel extra je best. Maar voor de rest is het gewoon zoals de Engelsen altijd. Ze komen en ze kijken en ze gaan kiezen. Nou, als ik voor die Engelsen moet dansen, geeft dat wel extra stress. Want ze kijken allemaal heel streng. Ja, ik vind dat wel eng, ja. Het is nog wel een essentiële dag. Hier gaan we keuzes maken en de juiste 2 rollen kiezen. Billy en Michael. Dus als je de verkeerde keuze maakt, dan wordt de voorstelling minder. Ja, het blijft lastig. Sommige jongens die zijn in de afgelopen maand enorm omhoog gegaan. Andere jongens zijn een beetje blijven hangen. Dus ik denk dat we nog wel... dat we wellicht nog voor een verrassing kunnen komen te staan aan het eind van de dag. In positieve zin. De volgende dag krijgen de jongens te horen of ze een rol hebben in de musical. Eerst zijn de Michaels aan de beurt. Nou, fijn dat je er bent. Vind je het spannend? Ja, Hoe vond je het gaan zaterdag? bij het spel niet het allerbeste. Nee? En het tap, hoe ging dat? Dat ging wel heel goed. Nou, dan is het waarschijnlijk het tappen wat ertoe heeft geleid dat jij Michael bent geworden. Echt waar? We hadden het echt niet verwacht. Nee. En we zijn heel erg trots. En dan is natuurlijk de vraag, wat vonden de Engelsen ervan? Ja. En wat hebben ze gezegd? Dat is ook dan nog leuk om te weten. Toch? Ja. Of ben je daar verder niet in geïnteresseerd? Nee, helemaal wel. Helemaal wel. Zal ik het dan maar zeggen? Ja. Je bent een Michael geworden. Yay! Super, jongen. Proficiat. Wat super! Hey, goed, man. Oh, wat tof, man. Hey, super! Nou, dat is ook wel heel positief al in het begin. Toch, of niet? Dat is een goed... Ja, wat wil je er nog meer bij dan? Nou. In het begin? Ik ben door! Yay! Wat een avontuur, hè? Ja. Echt geweldig. Ja. Nou, ik ben blij dat je het ook leuk vindt, hè? De andere jongens krijgen telefonisch te horen of ze een rol hebben. Echt waar? Floris, Tycho en Noah gaan ook de rol van Michael spelen. Daarna wordt bekendgemaakt welke 6 jongens de Nederlandse Billy Elliot gaan worden. Vond je het zaterdag? Het ging goed, ja. Ja, ging heel goed. Ik heb ook goed nieuws voor je. We gaan met je repeteren voor de eerste set Billy's. Wat hebben ze gezegd? Ja, ik kom in de eerste kast. Billy Elliot. Nou, ik heb goed nieuws voor je. Je gaat een van de eerste Billy's worden bij ons. Wow. Goed, man. Hey. Nou, echt. Ja, maar echt, hè? Knapperd. Ja, je hebt zo enorm hard je best gedaan de laatste 2,5 maand. Ik ben echt heel blij. Ja, Dat is je graai ook. En hoe vond je dat het zaterdag ging? Ja, het ging voor mijn gevoel wel goed. Ja? Gelukkig.
Want je bent een van de eerste 6 Billy's. Super, jongen. Het is gelukt, Jilles. Ja. Gefeliciteerd! Dankjewel. Jeetje. Ben je blij? Ja. Het is je gelukt. Hoe vind je dat? Heel goed. Hoe is het? Goed. Je zit bij de eerste set Billy's. Oké. Ik dacht, zou ik nog een grap maken en zeggen, we vonden het heel moeilijk. Oké. Nee, je zit erbij. Als je wil. Ja. Stijn, wat hebben ze gezegd? Zit je erin? Ben je blij? Yay! Ja, ik heb goed nieuws voor je. Je zit bij de eerste serie Billy's. Die gaan repeteren. Oh, doe normaal, echt? Echt? Daar deed je het toch voor? Ja, schat. En? Ik ben Billy. Oh, schattig. Oh. En nu daalt het een beetje in. Of besef je het nog niet helemaal? Niet echt, nee. Joop van den Ende is speciaal gekomen om de 6 Nederlandse Billy's toe te spreken. Het was maar wat om te kiezen uit zoveel leuke jonge talenten. En toen jullie van de week samen moesten dansen en dan daarna allemaal afzonderlijk. Het was echt een van de leukste middagen van het hele jaar naar jullie te kijken. Ik wens jullie heel veel succes allemaal. Applaus voor jezelf. Heb je er zin in het traject? Ja, Ja. Het is zo'n mooie productie. Billy Elliot is een van die dromen die je als musicalproducent hebt. Het is zo vol, die voorzang is zo mooi. En ik denk dat het Nederlands publiek gaat smullen. 1, 2. Volgende week in Billy Elliot van auditie tot applaus worden de 6 Billy's voorgesteld aan het Nederlandse publiek. Wat lijkt je nou het leukste straks? Enthousiast publiek. En hebben ze een groot optreden tijdens de Uitmarkt in Amsterdam.